Hier in het Krachtstation zijn we in afwachting van Sinterklaas. En waarom zijn we in afwachting van Sinterklaas? Wel, nu de Goedheiligman komt een aantal tablets uitdelen. Deze tablets zijn beschikbaar gesteld door onderzoeksbureau Labyrinth. En via de wijkcorporatie gaan die hun weg vinden naar een aantal basisscholen in de wijk. Dus ook de basisscholen zijn aanwezig straks. En de Goedheiligman en de wijkwethouder. Maar wat het allerbelangrijkste is, is dat er gewoon een aantal tablets beschikbaar komen voor mensen die dat moeilijk vinden om dat te betalen. En ja, wie kan er nog zonder een laptop of een tablet tegenwoordig? Dus proberen daar als wijk toch een beetje in bij te dragen dat het dat geen enkel kind zonder hoeft te zitten. Ik zie hem al staan, hoe het kon zijn paardje. Wat vind je van het initiatief? Nou, ik denk dat het goed is, hè? Want kijk, het is tegenwoordig eigenlijk onmisbaar. Iedereen zit op zijn telefoon of heeft een tablet. Dus het is iets wat er gewoon bij hoort. En tegelijkertijd is dit ook heel erg kostbaar, hè? Dus er zijn natuurlijk er zijn natuurlijk kinderen in deze wijk waarvoor dit niet vanzelfsprekend is. En om te onderzoeken hoe we hen hierin kunnen ondersteunen of tegemoet kunnen komen, denk ik dat dit heel waardevol is. Jutsel, je staat hier met een stapel tablets in je handen voor school, gekregen van onder de wijkcorporatie. Blij met dit initiatief? Ja, absoluut. Ik ben onze wijkcorporatie echt ontzettend dankbaar. Althans, ik denk dat onze leerlingen daar ook ontzettend blij mee zullen zijn. Hoe is dat tot stand gekomen? Dat is tot stand gekomen doordat lid van de wijkcorporatie Labyrinth, die doet heel veel onderzoek, die heeft honderden tablets. En die had nog een aantal goede tablets over die ze zelf niet meer zoveel gebruikte. En ze weten van de school dat er heel veel gezinnen zijn die gewoon zelf niet een tablet of een laptop hebben. En zodoende kwam het idee om eigenlijk via de scholen, Lucas School, Schatteiland, Olijfboom, om dat te doen. Laptops of tablets worden zo onmisbaar in het onderwijs. Zouden die niet gewoon onderdeel moeten worden van het lespakket dat kinderen eens zouden krijgen? Dat denk ik dat heel goed zou zijn. Je zou eigenlijk, mensen gaan steeds meer digitaal worden. Dus je zou misschien wel gewoon bij de bibliotheek of via de school gewoon ieder kind gewoon een laptop of een tablet. En dan heb je meteen ook een hele goede, zeg maar, dan als iedereen het apart doet. Dus dat zou maar goed, tot die tijd springen jullie in dat gat wat nu nog volgens jou en volgens de wijkcorporatie gedicht moet worden. Ja, we hebben het nu gedaan dus, maar we hebben het in corona ook veel gedaan. Er zijn allerlei goede initiatieven en fondsen die dat ook kunnen doen. Alleen die zijn vaak toch best wel bureaucratisch. Het duurt lang, moet je dingen invullen. En dat werkt drempelverhogend, ook schaamteverhogend. Maar wij als gewoon normaal bedrijf willen ook gewoon een klein beetje ons, willen zoveel als we kunnen natuurlijk, gewoon meehelpen.